Goedemorgen. Goedemorgen. Het ziet er al feestelijk uit. Ja, we zijn eigenlijk ook wel in een hele feestelijke stemming. Ja. Want kijk, er is natuurlijk iets verschrikkelijks gebeurd met mevrouw Bastiaantje. En we hebben actie gehouden en we hopen dat we een geldelijke knuffel kunnen geven. Afgelopen week spraken we een ontredderde Bastiaantje van Bokkel. Ze was in haar eigen huis beroofd van haar spaargeld en dierbare spullen. Ik ben geruïneerd. Jos en Jenny starten een inzameling en heel veel Amsterdammers besloten Bastiaantje te helpen. Komt u even zitten? Ja, één ogenblikje. Zo. Maar wilt u hem zelf uitpakken of zal ik u ermee helpen? Ja, doe maar even als u wil. Kijk. Oh, lieve Bastiaantje, u aangeboden door iedereen met het hart op de juiste plek. Wat fantastisch. Ik kreeg hele lieve brieven, kaartjes. Van mensen, ook niet uit de buurt, kwam een Marokkaanse jonge man die in Sloten woont, kwam een envelopje met geld brengen. En het goede nieuws moet meteen worden gedeeld met de buren, want Bastiaantje is nogal een begrip in de buurt. Veel mensen kennen haar. Kijk eens wat ik gekregen heb. Kun jij lezen, Roos? 5.000 euro. En bij dit initiatief bleef het niet. Ze werd overstelpt met steunbetuigingen. Heerlijk. Ja, ja, dat permitteer ik mezelf nooit. Ach. De hele, van een rechter in de Maasstraat. De hele buurt staat achter u. Alle goed. Wat gaat u nu met die centjes doen? Want u heeft heel veel geld gekregen. Ja, nou kijk naar mijn gebit. Oh. Daar kan ik het dubbel al aan betalen. En ik moet heel hard een nieuwe bril. Die is al 40 jaar oud. Dat valt steeds het glas uit. Dat is een bril voor de migraine. En nou ja, zo kan ik een nieuwe koelkast. Dat rot dingen. Dat is ook niet meer wat het was geweest. Misschien moet er nog een inzamelingsactie komen. Nee hoor. Nee, want dan trekt het hier misschien nog aan. Oh, ja. Om te voorkomen dat zoiets nog een keer gebeurt, belooft Bastiaantje het geld nu op een rekening te gaan zetten. Ja, Amsterdammers zijn gewoon. Ja, vind ik dus ook. En mag ik niet zeggen dat ik in Rotterdam geboren ben, waarschijnlijk.